Wie zaterdagmiddag het plan had opgevat om rustig in de Breestraat te gaan winkelen, kwam bedrogen uit. Er heerste een hels kabaal van toeters, fluitjes, trommels en andere lawaai producerende voorwerpen. De jaarlijkse huldiging van de Dempupillen werd daar gevierd. Het was dit jaar een extra volle kar die de Breestraat op en neer getrokken werd. Vier ploegen die bij de finale van de pupillencompetitie in de prijzen vielen en nog eens vier ploegen die bij de estafettekampioenschappen in Amstelveen in de prijzen vielen. Waaronder natuurlijk ook de twee ploegen die Nederlands kampioen geworden waren. Het kleine beetje regen wat er viel kon de pret niet bederven. En ook de grote renovatie van de Breestraat gooide geen roet in het eten, want de kar kon overal met gemak doorheen.